Maak een hoge staart. In de staart gaat een 3-strengenvlecht. Maak de vlecht voorzichtig wat breder. Leg de vlecht er losjes omheen en zet hem vast met schuifspeldjes. Begin weer met een hoge staart. Deel de staart in tweeën en maak er een knoop in. Gebruik de sierspeld uit de set om de knoop vast te zetten. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee! Hier kan je ze bestellen. Of kijk in de beschrijving.